Kaya ba? Kan ik gewoon, hij zit me aan de boze dood geschieten. Wat in ziekenhuis in het hospitaal, ik woon er wanneer ik al. Ik hoop dat je buiten kan zitten. Oh, Michael! Zit je? Oh, Michael. We boven zo'n kar wat daar is gedaan. Ja, was je tijd voor ons? Ik denk daar onder die kamp nog, maar is hij oorgebleven. Jullie kunnen het gaan veranderen. Ons kan gaan voor mij. Ja, maar als ik kan dat ons qua. We zijn daar die hele dag mee. Hier de volgende dag ik gooi je zo'n mensen mee. We schieten er doen. Dus we behoeven ik het een kan hier voor ons. En ze die kan niet zitten. Ik denk kan maar Ba, mấy cái chua mới rửa và đào làm ra sao là xinh. Come on. Things. Eu estou de feita com a mana lista. Zo vaak die kan naar het zo de lijf problemen. Why? Stacy. Ik denk hier onderkant die kamp lay die keila en aan die boekkant dan of in die kamp op. Maar ja, klinkt kort, maar is het zo maar alles op voor me. Dan kan ik kijken gaan naar de place. Anna. Ako siya. Kijk, was gewoon nou voor jou. En laatst man, en jouw zombies. Of was er een rivier, toen kwam jouw zombies aan, toen schiet jouw zombies voor ons. Was het al hier voor 2 jaar, maar net ons al aan. En is betaald geleden. Ja, jouw zombies. Ik was misschien bij nie. Maar nee, ons komt nou voor jou, van jouw zombies is nou in de wazelen. Laat me zoeken jou. Nou, zijn we voor alle op zoek. Of ons maar voor jou doen. Als dan ik. Nee, niet aan elkaar van is het dan ekkie. Is het dan ekkie. Ik heb mijn boven, ik was er al Wacht even, Heidi. Dat je laat voor morgen gaan? Ja. Wat? Hey, ben je tegen Heidi? Nee, Hoe leuk zijn? Heidi. Die is bang voor van ik. Zij bij zij. Ze is van Heidi. Hoe leuk je lachen Heidi? Heidi, man. Jo. Michael is het zak gemaakt, maar joh. Jongen, je hebt lang gemaakt, hè, jongen. Hoe lang is dat zat gemaakt met jou? Je wacht me moet nog toe mensen wat is nog moet krijgen. Kayla in Stacy. Ah, mijn bro. Als je nog uit toe je kies. Ja, wat is elkaar morgen, man?